waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. We zijn vandaag naar het zuiden afgereisd. Om precies te zijn naar een dorp in het zuiden. En ja, je raadt het al, we staan hier in Zuiddorpen voor het dorpshuis Het Kijken. En Het Kijken, dat is een plek waar vroeger een riviertje liep. En we gaan eens even binnenkijken, want hier gebeurt eigenlijk alles wat Zuiddorpen te bieden heeft. Ja, er is zoveel te doen in het dorpshuis. Het is bijna te veel om uit te leggen. Maar we hebben bingo's, koersbal, kaarten, yoga, gymnastiek. Ja, noem maar op. En voor de gymnastiek, dan gaan de tafels eruit, denk ik. Dan gaan de tafels natuurlijk wel aan de kant, want anders heb je geen plaats. Maar het is ook voor ouderen. Dus dan is het ook vaak op een stoel. Maar het is wel goed dat dat bestaat, omdat mensen dan toch ook soepel blijven en langer thuis kunnen blijven wonen. En daar gaat het toch om. The morning dawns again. We zijn even naar de rand van het dorp gelopen. En we staan hier op een van de oudste paadjes die het dorp rijk is. En iemand die daar alles over kan vertellen is Christian Buys-Waalput. We staan hier bij het Wegelstuk. Wat is dat precies? Het Wegelstuk, dat is een overblijfsel van ze nu noemen kerkenpaden. Dat waren, lijkt aan wij dat hier noemen, wegeltjes. En die liepen over de landerijen en de velden van de boeren die die grond beschikbaar hadden gesteld. En dat was de bedoeling voor de mensen die van en naar het dorp kwamen om de afstand te verkorten. Want in beginsel moesten ze het allemaal te voet doen. Later is er wel de fiets gekomen, maar elk gezin had zomaar niet een fiets en toch zeker niet als kinderen zo. Dus de mensen die naar de kerk gingen, die maakten er gebruik van. Op zondag en door de week ook had mis was. En op zondag hadden vroegmis en een uurmis en het lof. En als je dan een klein beetje geluk had, mochten die dag 2 keer over dat kerkenpad. Want dan mocht hij 's morgens naar de kerk en dan 's middags mochten het lof. Want dat werd geapprecieerd door de pastoor. Ook hier in Zuiddorpen gaan we weer even de topografische kennis testen. En we gaan eens even kijken of we iemand kunnen vinden die ons daarbij kan helpen. Oh jeetje, ik ben een hele moeilijke kaartlezer. Hoor. Eens even kijken hoor. Volgens mij niet ergens. Een klein beetje naar het zuiden? Nee. Ja, dat is hem. Dan gaan wij morgen naar Oostburg. Weet je ook waar dat is? Oostburg, oh dan moet je meer naar hier hè. Eens even kijken hoor. Oostburg, hier ongeveer. Nou, dan zitten we in Bresjes. Nee. Oostburg staat de watertoren niet. Ja, dat is wel even zoeken hoor jongens. Hier zo. Helemaal goed. Oh, ik dacht er zit meer in Zuid-Sander dan maar. Is het toch goed? Dit was hem dan weer, de zomer van ZVL in Zuiddorpen. En naast mij zit Saskia. Wat vond jij ervan vandaag? Nou, ik vond het superleuk en ik weet ook waar ik dit weekend naartoe moet, want Zuiddorpen viert. Ja, daar hebben we alles over gehoord. Dat klinkt als een heel leuk feest. Morgen zijn we er weer tussen 9 en 12 live op de radio en 's avonds op tv. En dan vanuit Oostburg.